Dit binnen Gerbert, Zweitse, Lars, Raymond en Marco. Ze staan er nou rustig bij, maar binnen eens nog hield hij het onder de indruk van wat haar een menjetioen oerkaam is. Nou, we winnen zo'n feestje en die vrouw begon te razen en wie zei op zijde. En wie dacht dat er een hoen in het water lag. En toen hadden we ineens in het dus van helpen. En toen zei ik dat zijn hand en touw naar boven kwam. En dus die vrouw probeerde dus uit te halen. Dus we hebben er gelijk naar daar aan. Toen had Raymond en ik al laat aan de voet in de ruit laten. En toen had Gerbert 112 belde. Ik ga maar gewoon bellen en toen zijn ze vreemd eens wat wie nogal moeilijk uit te lezen. Wie moeilijk bereikbaar, dat plak. Dus, maar ze hadden wel gevonden en toen zeiden ze dat ik moest reanimeren. Ze hadden wel uitlijn, maar ik had eruit zien doel. Dus ik had wat proberen, maar toen de ambulance die kwam gelukkig al snel, na 4 minuutjes wien ze er al. Dus. Maar de 23-jarige man uit Düsseldorf hier het kwaal en hoe libber de val in het water daarom net. Toch krijgen de 4 maten een soort lof voor haar reddingsactie. Nevens de politie binnen het zelfs helden. Al denken ze er zelfs wat oorzoer. Nou, nee, want je denkt op het moment denk je daar gewoon niet aan. En je probeert die man gewoon uit het water te krijgen en dan zo snel mogelijk 112 te bellen. En, nou, dan heb je al genoeg gedaan, want meer kun je ook niet.